Ga maar, zot manneke. Moet hem zien doen, kijk. Hup, hup, hup. Oh, ah. Hup, hup. Hup. Ja, dat ga ik niet doen. Dat is een probleem vragen. Je moet hem zien doen, jongen. Hup, er is nog een. Ja. Ja, er komt nog een. Zo'n wandwiel. Oh. Charging. Oh. Ai, ai, ai. Ja, het is wat gevaarlijk, hè, jongens. Hup, allee. We kunnen het doen. Natuurlijk. Hoi, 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 hoi. It's very slippery, hè? Oh. Wow. Ja, het schuift niet serieus, hè, mannetjes? Zijn naar beneden gereden, hè, Ralf? Hé? Hey? Maar wat voor het terrein, man? Ja, mannen. Hup, alleen Ralf, ga maar. Ik doe het niet. Everything okay? Okay. Woo! Ik ben blij dat ik niet naar beneden gereden ben, Anneke. Ik ben blij dat ik tot aan die tak ben gereden. Ik heb me daar vastgepakt, want daar in de kut of mee jongens in een berg afremmen. Of een moederbord, of je moederbord kapot. Too much Het gelijk. current or something? What? Too much braking current or? Ja, too much. And not only braking, also slippery. What's he doing? Driving up. Nu is het door tot onder een torp, dan links. Ja, kom. Hup. Hij gaat nog zijn moederbrood opbranden. Hè. Ja, Ook eens proberen. get the blue smoke. Hoeveel moederbordjes had je mee? Eentje. En dat zei ja. Allee, Jörg. Niet meer kapot. Oh, je liggen een schone jump alles. Oké, weiter. Nice jump. Yes. Ja, dat is ook wel stijl, hè? Hey, kom maar, hup. Ja. Hup. Hup.
Zalig. Woehoe. Zalig. Hoi, wat zien we geweest? Moet een protje laten? Moet een protje laten? Ja, ik kom. Hey, ben er weg. Watch out! Oh! Woehoe! Ik denk dat we terug aan de wagen zijn. Ja. Of toch bijna. Ik hoop alleen dat we hier geen flikken tegenkomen, want... Hola! Oké, nothing. Hallo. Hallo? Hier los. Und das Heimergang. Ja, ab im Wald? Ja, ist ja geil. Kann man auch also im Wald fahren? Natürlich, ist auch anspruchsvoll. Ja, das schon. 2, 3, 4, 5, 6.000. Wie lange hält mir ab? Das liegt am Preis. Kommt immer drauf an, wie man fährt und wie teuer die Also so eine Tour, 2 Stunden, geht klar? Stunde? Ja, ich bin jetzt circa 2 Stunden unterwegs. Ich habe jetzt nicht 2 Okay, dann hauen wir uns ab, ne? Achso, sorry, Boys. Haut rein, Cyber forever! Ey, jetzt lass mal. Oh, krass. Muss mich dann abschleppen lassen. Yes! Du bist nicht allein. Hoi, dat was zien we. Maar manneke toch. Wie dat ding nog klaar? Wat mag dit allemaal? Plankjes. Ach du Scheiße. Wat stikt er allemaal uit, manneken? Zeg maar. Maar puttekijker moet de ogen open doen, hè? 2 keer van de bar aan. Plots van op zijn step te staan, zoals je er net is. Al rijdend. Echt een kunstenaar. Ai, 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 ai. Du bist slim. Hey, hey, hey. Oei, oei, wat is dat er allemaal?
Mag je ons afstellen? Ik ga mijn moederbord opbranden. Hup. I feel I'm gonna burn my motherboard. I'm not gonna do it. Is dat ver omhoog? Want... Ja, ja. Ik wil eigenlijk van halve stuk nog eraan, hè, jongens. Allee. Ja, hup. Hey, hup. Waar, wrong way? Wrong way. Yeah, no, it's not wrong way, but it's too far for everybody to go. Ja, dan niet alleen, ik voor de moederbordjes, hè, man. Hup. Kom links. Hè? Kom links. Hup. Hup. Oké. Hup. Ja. Hup. Hup. Zalig. Hup. Ik was aan het rijden, ja.